We zijn, wie we zijn? Nee, dat niet. Waar we zijn? We zijn in, maar al die dingen weet jij veel beter dan ik. Moet je me even voorzeggen. We zijn in Frontera Corozal. We zijn in Frontera Corozal. En we gaan naar Yaxchilan. Yaxchilan. Yaxchilan? Yaxchilan. Sí. Sí, daar is Guatemala. Ja, dus Guatemala is daar. We gaan naar Yaxchilan en dat is een oude Maya-stad. En nou, dat zei ik gisteren al, ik ken het eigenlijk alleen maar van horrorfilms, dus ik heb hele rare associaties mee. Maar we gaan nu, we moeten 40 minuten zitten we in de boot, op een hele mooie rivier. We zitten gewoon aan het einde van de wereld, zo voelt het een beetje. Gewoon in het midden van niks, midden in de jungle. We zijn hier nog vrolijk, net als mensen in horrorfilms altijd in het begin zijn. Zo cool. Oeh, zo spannend. Het is iets heel spannends op een of andere manier. We zijn hier nu achtergelaten in de jungle. We zijn nog maar helemaal aan het begin. Dus we hebben nog nooit zoveel jungle gezien als dit. Kijk nou. Vet. We zijn helemaal alleen. Goed hè? Dit is echt diep indrukwekkend. En zo, dit is een van de meest indrukwekkende dingen die ik ooit heb gezien. Het is hier zo stil. En je bent zo ver van de bewoonde wereld. Ik ben hier! Waar ben jij? Steven! Sorry, waar ben je gebleven? Steven! Het is hier wel het tofste eigenlijk. Ik dacht even dat je echt was verdwijnen. Het is hier zo spooky dat het makkelijk kan. Fantastisch dit. Het is echt fantastisch. Het is echt nog 1000 keer indrukwekkender dan in Damboula, hè? Niet te vergelijken. Oeh, boven ons hoofd. Wow. Oh! Haha! Cool! Ah! Oh, ze zijn ook al best wel grote. Vet! Laat ze maar met rust. Check dit. Doei! Kom checken! Ik hoor het geluid van de bladeren die naar beneden vallen. Wat een cool geluid. Je ziet ze ook naar beneden vallen. Jezus, echt fantastisch.
Ja, pas op hoor. Dit is echt een van de coolste dingen die ik ooit heb gezien. En wat het voornamelijk zo cool maakt en wat ik voor eeuwig ga onthouden en in mijn hoofd ga imprinten, is die enorme stilte en rust en geluiden van de bomen en dat er helemaal niemand is. En ik weet ook niet of ik goed kan overbrengen wat ik voel, maar ik vind het echt een van de meest toffe dingen die ik ooit heb gezien. Ik ben Steven natuurlijk weer kwijt ook. Oh, ik zie hem daar in de verte. Ik ga geen meditatie tegenop. Gewoon even een paar minuten hier zijn. Ik probeer steeds te beschrijven wat het is om hier te zijn. En dat het mooi is en dat het geluid mooi is en dat het een mooi beeld is. Maar het is eigenlijk meer het gevoel dat je krijgt als je hier bent. Dat is het mooiste. Het mooiste is het gevoel dat je krijgt. En dat gevoel kan ik moeilijk omschrijven zonder hele geëxalteerde, de stilte, de rust, zonder dat soort bullshit. Dus dat ga ik ook maar niet proberen. Maar dat is wat het is. Het is dat ontzettende rustige gevoel van de natuur is groots en jij bent klein en ook wel een beetje alles is goed. Ik weet niet zo goed. Ik raak er gewoon zelfs ontroerd van. Misschien is dat ook alweer heel slijmerig. Ik ben zo bang dat ik slijmerig ben. Nou ja, goed. Anyway, het is mooi. Ik ben gewoon alleen maar ontroerd van de schoonheid, dus dat is helemaal niet zo erg. Het is helemaal niet zo erg. Lekker klauteren, Dordi? Hoe vind je dit nou allemaal, Dordi? Prachtig. Ik blijf hier. Mooi, hè?